Hallo mensen, ik ben Twan van Bussel en samen met mijn vrouw Floor Min draaien wij deze zaak Gaster Bartof in Venray. Mensen kennen mij misschien nog wel, Feestcafé de Koets. Dit jaar is het thema grensverleggend. Feestcafé de Koets was grensverleggend, want in die tijd had ik ook nog eens een keer een Feestcafé de Koets in Deurne, waar we de provinciegrens zijn overgetrokken. En daarna nog een keer een Feestcafé de Koets in Spanje, in Salau, landsgrens overgetrokken. Gaster Bartof komt eigenlijk oorspronkelijk een gastenbar uit Amsterdam. We hebben dat naar Venray gehaald. Voor de Venrayenaren was dat in het begin een klein beetje wennen. Een beetje een stadscafé in Venray, heel vreemd. Maar gelukkig is dat helemaal goed gekomen. Wat doen wij hier? Wij verkopen beleving. Alles wat je hier krijgt is beleving en al het andere daaromheen is ondersteunend aan. En daar bedoel ik mee het interieur, de verlichting, het vriendelijk personeel, maar vooral de lekkere, de heerlijke gerechten. Dat is Gaster Bartof. Gaster Bartof, fijn. Fijn dat het goed gaat. Daar ben ik heel blij mee. Ik vind het leuk om hier bij Tof te zijn. Maar wat ik ook erg fijn vind en leuk vind om te doen, is eigenlijk een soort van hobby, zijn de feesten rondom Tof. En dan heb ik het over Nieuwjaarsdag, dan heb ik het over Koningsdag, maar dan heb ik het ook over Vastelavond en over de kermis. En de kermis vind ik dan eigenlijk nog wel leuk, want dan kan ik eindelijk helemaal uitpakken met lampjes, met geluid, met licht, met leuke muziek en dan de hele straat vol met mensen. Dan ben ik op mijn best. Dat vind ik leuk om te doen. Ik nodig u van harte uit om eens een keer hier voorbij te komen voor de lunch, voor het diner of gewoon voor een lekker glaasje wijn, want we hebben heerlijke wijnen. U bent welkom.